lekker in mijn vel. Spreekt en ik krijg er veel. Even en ik shit wel. Ik doe ja, respect. Ik doe ja, gaat zo snel. Nee, niks. Die andere is in de stad. De andere is bijna net. Loyaliteit, dat is wat wel. Preppers was laat. Daarna kwam me goed man tegen. De rest is schieten en samen met moet je straf geven. Vet gelelijk, gehouden, dus de mannen nooit de kans geven. Dacht allemaal moet ninja, wel daar gaat lang leven. Hij vraagt me hoe het gaat, alhamdulillah we leven. Huis is rijden en gemeente tot 2 jaar. Zit dus hier in op succes, elke dag tot mijn uitspraak. En wat hij lijkt zo, dat is GG. Maar zit ik die uit te leveren, ze uit aan PE. Iedereen vliegt klein, overal PE. Maar dat heb ik over de deur, show en kijk. Als ze kijken, ik hoor als een swimming. Ja, swimming in dat PD. Shalallah, het letterlijk meer rap ook een babyface. Vroeger had ik dromen van komen op de TV. Wordt gezien door een rapper en een SL regels.